een lekkage veroorzaakt door een mysterieuze gescheurde PVC-bocht. Met een huiveringwekkend geluid pakte ik de kotvadersbandzaag, de enige zaag die krachtig genoeg was om het werk te klaren. De spanning steeg terwijl ik de kracht uitoefende op de afvoer en plotseling krak! IJzerwekkende kreet van de geknakte afvoer weerklonk door het huis. Met een bonzend hart dook ik dieper in de onheilspellende krochten van de loodgieterswereld. In het schemerdonker en in het claustrofobische nauwe ruimte ontdekte ik tot mijn verbazing mijn redder in nood. De spookachtige reparatiesok. Lenig en flexibel als een geest, glipte het wezen in de nauwe hoekjes. De klus was nog niet geklaard. De duistere PVC-bocht moest nog geplaatst worden tussen twee onbuigzame stukken. Met angst en beven verzaamde ik mijn moed, lijmde de bochten en zette kracht. En toen, in een ogenblik van een triomf, daar zat hij. Het hart bonkte in mijn keel terwijl ik mij realiseerde dat ik de uitdaging had overwonnen. Als een ware held